Radio. Hallo. I am ready. See. Oh. What? Is it? It's kinda broken. What the fuck? Ik begin nu. Oh. Nee, we moeten hem verkeerde map. Deze is under construction. Jo. Boo. Private. Select map. Kan ik hem ook verwijderen meteen? Nee. Oké, dan gaan we voor de hier nou. Komt-ie. Nou, poging 854. Woehoe. Woe, en ready. Poging custom map. For promotion. Ja. Ik kan dat lachje laatst niet. Hallo, accepteren. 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 Oké. Niet. Komt-ie. Oh, zit dan. One hole. I wish you good luck and a lot of fun. If you upload this map on YouTube, please write my comment below the workshop. What? Nope, Side? I think. Nope. Please rate the course and report mistakes and bugs. Whoa. Woohoo! Nope. Ja. Maar is het nu weer op even drukken? Of gaan we gewoon? Kunnen gewoon doorgaan. Oké. Alhoewel, het is een hole one map, hè. Officieel wel. Maar ik zie nu al, bij het eerste level. Laat hem maar gewoon doen. Oh, volgens mij snap ik hem al. Dit is geen hole in one map, maar meer een map, daar krijg je alles in hole in ones, maar... Wat? Snap je wat ik bedoel? Nee. Dit is gewoon een map die kun je gewoon spelen. Er zitten wel hole in ones in. Also, je kunt hem hole in one doen, maar je kunt hem ook gewoon plakken. Ja... Ik ga hem ook maar normaal doen, ik wilde die buis in gaan, maar dat lukt niet echt. Het is ook lekker om dat bord helemaal achteraan te verstoppen. Ja. Ik heb hem. Hole in two. Fuck off. Oh. Serieus? Lucifer, what are you doing? I'm fucking retarded, man. Hola pola. Hoe doe je dit dan? Waar is die buis? Oh, ik zie hem al. Aha. Ik ook. Maar daar ben je niet al te ver voor. Ik kan hem beter gewoon pakken. Of je wil het nog per se Nee, die hoek wilde niet pakken. Dinning Express. Ik heb hem. Ik heb de hole in 2. Ik heb een hole in 3.
Komt u. Dan, hè. Ja, ik heb hem ook weer. Doei. Oh, je hebt hem ook. Haha. Dank je. Oh, je moet hem in de kist krijgen. Een ton, ja. Zie hem. What? Maar vanuit daar? Nope. Maar vanuit daar weet ik niet wat je moet doen. Heb jij hem al gedaan of wat? Ben je al klaar? Nee, ik ben aan het zoeken waar we heen moeten. Oh, Hans. Hans. Ik weet het al. Wat moet je doen dan? Nee. Ah. Oké. Oh, wel. Ik moet in die kist omhoog. Eens even kijken. Nope. Hahaha. Ja, precies. Dan moet je daar naar rechts hier. Yes. En er is een ramp omhoog. En dan heb je hem al. Ja, ik heb hem. 20 seconden op de teller. Nee, oké. Ja, ga hem gewoon pakken dan. Ja, ik ook maar. Zoveel Ik denk heftiger. dat je er wel gewoon een map kan van maken. Als een van dat je moet resetten. Ja, maar ik denk te heftig voor ons tenminste. Vooral voor mij als noob. Oké, de gang vast. Oké, toch niet. Oh, je staat voor, jongen. Oké. Surprise me! Nee. Hop. Je moet over de muur. Komt u. Lijkt Berlijn wel, joh. Te zacht. Ik probeer nog enigszins legit te doen. Ik wil gewoon naar het gat, klaar. Nee, major fall. Wacht. Nee. Major fall. Ja, ik heb hem. Nee. Ja, zit erin. 4. Bogey. Je moet echt, je kunt eigenlijk redelijk aan de bodem stroken. Net al, maar dat was je vanaf de start doen. Ja, dat ongeveer. Close enough. Weet je waar ik nu? Waar de fuck gaan we naartoe? Je bent achter een gebouw. Oh, major fall. Major fall. Major fall. Ja! Ja! Ah, Kijk eens die trickshot. je moet echt heel zachtjes eigenlijk, man. Heb je hem? Nee. Knock.
Niet te... Ik kan bijna... Hij moet toch gewoon lukken deze, jongens. Ik ga door. Ik vind het goed. Ik sta nu op 11. Helemaal omlaat. Oh nee, we zitten op 35 hè, had je hem gezet. Ja. Ik ga hem erin zitten. Kom op broertje, je kunt het. Hop! Oh! Nee. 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 Ik ben echt uitgestroken. Ja. Nee. Bijna. Kom op jong. Nee. Nee. Oh nee. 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 Nog 2. Nee. Nog 1. Under pressure. Zo moet het mooi zijn geweest als deze was gelukt. Yep. Wat? Oh. Ja, nou ga ik. Hoep, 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 hoep. Bam. Mauri. Ik krijg het niet. Ja. Thank God. 15 strokes. Yay. Woep woep. Deze moeten we... Oké, afspreken. Deze moet wel hole-in-one zijn. Is goed. Want dat moet kunnen met deze, denk ik. En... Oh. Ik heb hem al gerimd. Sorry? Ik had de rand had ik geraakt. Oh, Ruud. Bonjour, monsieur. Ja, kawaii. Nee. Kawaii. Ik heb de goede hoek, alleen ik land hem er niet in. Holy shit. Komt-ie, komt-ie. Kobe. Ik denk dat het vrij duidelijk is wie dit potje gaat winnen. Oh, echt? Oh, ja. Oh, echt wel. Ja. Ja, dat is het. Oh, ja. Yeah, boy! Nee. Te hard. Waar moet die in? Volgens mij moeten we op die kar. Oh, fuck dat, ik ga dat niet doen. En dan moet die kar naar beneden rollen. Succes. Ik ben bezig. Oh, bijna. Ik zit erin. Ik heb hem. All in 7. Ja. Ik denk dat je nog kan winnen, denk jij? Denk het ook. Hola. Shit. Waar moeten we hierheen? Want waar gaat die buis? Naar rechts. Oh, die gaat hierheen. Oh ja joh. Oh ja, joh, geweldig. Die er loopt toch? Zeker toch? Hey, hallo daar. Hoe de fuck krijg je hem daar? Oh. Ah.
Heeft hij hem nu echt? Nee, hoezo? Ik heb hem ook. Ik heb hem ook. Wee. 5. Dubbel bogie. Oh, ree. Deze lijkt moeilijker denk ik dan wat hij is. En dat is ook zo wat ik zeg. Holy shit. Yes. Yes. Waar de fuck doe je moeilijk? Schiet gewoon maar. Sneaky bastard. Oh jee. Tightrope. Hoppa, in één keer. No freaking way. Yes, I did, boy. Yes, I did. All in one. Ik Woohoo! heb hem ook. Ik heb hem. All in 4. All in one challenge. Heb ik een prestatie. Ja, zit erin. Zo, zoekje? Oei. Oh, kut. Opnieuw. Oei. Oei. Hier omhoog. Oh, fuck. Dan gaan we eens even kijken. En hier omhoog. Klootzak. Huppakee, kom er aan. B, als zo doorgaan. Oké. Ik heb hem. Are you fucking serious? Oké. Wat? Hoe? Wat? Hoe? Waar moet we in? Ja, dat weet ik ook niet. Nee, niet tot moeten we niet naartoe. What the fuck? Oh, daar. Nee. Yes. Ik weet echt niet. Bam, zit erin. Heb je het? Heb je het? Oh. Komt-ie. Hoppa. Double bogie. Ja, hongrie. Daar zijn we weer. Hoi. Patreon. Hij maakt het wel spannend, jongen, hè. Hij is met iets in progress. Oeh, maar wat? Woe! Dat zie je de volgende keer, wanneer we deze level niet gaan spelen. Hoppa. Yay! Nosferatu Teeth Trial. Woep woep. Alsjeblieft. Ik heb Nosferatu Teeth Trial. Trial.